Goedemorgen. Goedemorgen. En welkom Dank u. bij de muziek. Goedemorgen, fijn dat u er bent. Welkom bij de muziek. We zijn op het moment in Meppel, bij Zorggroep Noorderboog, op de locatie de Schiphorst. Waar ik op de zaterdag werk bij mensen met een vorm van dementie. Welkom bij de muziek. Het is ene keer echt een feestje. Maar het is echt kijken van hoe zijn de mensen die ochtend, wat speelt er allemaal af op de afdeling. En daar ga ik dan vervolgens op inspelen als muziektherapeut zijnde. Hoe kan ik door middel van muziek deze mensen bereiken? Juist ook wanneer het spreken niet meer lukt, spreekt de muziek nog wel. En dat vind ik gewoon een ontzettend mooie manier om te helpen. Music therapy is the combination of music, science and therapy to help people to gain a better health, psychologically, physically, emotionally, cognitively. So it's actually a science based on arts. Ik miste heel erg toen ik net hier begon te werken binnen de ouderenzorg. De evidentie, het evidence-based werken als muziektherapeut. Je merkt dat mensen weten wat muziektherapie is, maar toch zijn er nog ontzettend veel vraagtekens. En zeker binnen een grote organisatie werken is het gewoon belangrijk dat je goed kan verwoorden en goed kan verantwoorden wat jij doet en waarom je iets doet. Dus het wetenschappelijk onderbouwen van de dingen die je inzet als muziektherapeut zijn gewoon heel erg belangrijk. En daarom dacht ik, oké, ik wil verder gaan. Ik kan nog veel meer eruit halen als muziektherapeut dan wat ik tot nu toe heb gedaan. Dus voor mij was de keuze om de master te doen vrij snel gemaakt. En juist op het doen van onderzoek. Dag Henk. Hallo. Goedemorgen. Goedemorgen. Daar zijn we. Nou, As a master, you really have a vision on the overall impact of music therapy. You're trained to measure an effect of your intervention. You're trained to work with groups. You're trained to work with a team to lead a project, a clinical project, also a research project, and you really know how to explain why you're doing what you're doing in music therapy. So you're on a higher level in really thinking about the detail and the impact of the therapy on people. De vaste structuur, en dat is wat we ook weten vanuit onderzoek, is ontzettend belangrijk bij mensen met dementie. Die veiligheid bieden, hou vast. En elke sessie is het gewoon heel erg belangrijk dat je naar de cliënt kijkt of naar de bewoner kijkt. Wat willen zij en de therapie volledig aanpassen. Want iedereen is weer anders. Elke dementievorm is anders en ze hebben allemaal weer een andere fase binnen de dementie. Dus je zou nooit dezelfde interventie, precies hetzelfde, kunnen uitvoeren bij elke bewoner. Dus je past het altijd een klein beetje aan. I think what really makes this master special is that here you have the place to develop what your own mission is in the world and in music therapy. Na de master wil ik eventjes bijkomen en dan door voor mijn PhD. Dus verder onderzoek doen. We zijn onder andere bezig met het schrijven van de micro-interventie. Dus echt kijken in de interventies wat het effect heeft van muziektherapie bij mensen met onder andere in mijn geval dementie. Er is nooit genoeg onderzoek. Ik wens u een hele fijne dag toe. hetzelfde gewenst. En tot de volgende keer. Maar weer. Mooi hè? Mooi.